als je hier binnenkomt, je ziet je ziet de oude balken, je ruikt de sfeer van vroeger. Nou, dat is helemaal fantastisch. Ik kom uit Noordoostpolder en toen kwam ik mijn man tegen en die woonde hier al. Ik woonde nog niet zo heel lang in Sloten en ik kende nog niet zo heel veel mensen. En ik vond het altijd al een prachtige locatie. Dus ik stapte op een gegeven moment de molen in en ik dacht, ik wil hier wel vrijwilligerswerk doen in het winkeltje of zo. En dat werd met open armen ontvangen. En toen vroeg de molenaar of ik misschien ook molenaar wilde worden. Dus ik dacht, nou, lijkt me hartstikke leuk. Maar dat was nog een hele tour. Zo ben ik met Lolle Poepjes, de molenaar hier, toen eigenlijk iedere zaterdag mee gaan lopen. En daar krijg je dus echt ongelooflijk veel praktijkervaring mee. Dus op een gegeven moment had ik al heel veel praktijkervaring. Of heel veel. Als je het vergelijkt met de echte oude molenaar zie je, dan stelt het echt helemaal niks voor. Maar op een gegeven moment zat ik wel redelijk aan mijn praktijkervaring. Maar had ik nog mijn theorie lang niet op orde. En dat kwam met name omdat ik zwanger werd en dingen voor me uit bleef schuiven. Dus ik ging nou rustig aan met die opleiding. En sinds wanneer mag je los? Mag je zelf draaien? Sinds 2018. Toen heb ik mijn papiertje gehaald. En sinds dat moment mag ik helemaal op mezelf de molen draaien. Ja. Het is echt wel een mannenvrouw, toch? Ja, dat is het ook wel. Of dat was het ook wel. Maar je ziet ook steeds meer vrouwen die dit op gaan pakken. En dat is hartstikke leuk, want we hebben gewoon molenaars nodig. Wij hebben hier sinds kort Annette. En heel blij mee. Maar in Witmarsum zit bijvoorbeeld ook een vrouwelijke molenaar en bakker. En dus er zijn echt steeds meer vrouwelijke molenaars, ook in de rest van Nederland. Maar wat doe je nou krijgt? Ik smeer varkensreuzel op de draaiende delen van de as. Zeg maar daar waar de as natuursteen raakt. Zodat het lekker soepel loopt. Oké, en dat ga ik voor ook doen. Geweldig is dat, hè? Ja, dan leeft het hier. Ja. Op het moment dat de wieken draaien, dan begint Sloten weer te ademen. Er staat wel wind. Je ziet het niet zo heel goed, maar die staat er wel. Het is een lekkere vochtige wind. En, en op zich loopt deze molen ook redelijk licht. Dus die gaat vrij snel dan toch wel lekker draaien. Het is eigenlijk wat je wil zien, toch? Ja, ik bedoel, dan gebeurt er iets. Ja. Doe je dan nog een lied famke geweest? Is het toen überhaupt wel zo'n moene dreamt? Nee, nooit. Dat is zo grappig. Ja, ik kom natuurlijk uit de polder en daar heb je dit helemaal niet. Nee, en natuurlijk, je weet wat een molen is. En als je aan Holland denkt, dan denk je aan molens. Maar dat zat er helemaal niet in. En op het moment dat ik hier kwam en ik zag deze molen, toen dacht ik, oh, dit is toch wel echt heel mooi. Ja. En het is een oud ambacht, hè? En dat maakt het ook zo mooi. Dat je, als je hier binnenkomt, je ziet je ziet de oude balken, je ruikt de sfeer van vroeger. Nou, dat is helemaal fantastisch. Maar ben je hem vaak met zijn beiden?
Nou, eigenlijk niet heel vaak tegelijkertijd. We worden om en om ingepland, zodat elke week de molen hopelijk wel kan draaien, zeg maar. Dus, maar met z'n tweeën is wel een stuk gezelliger. Ja, kun je ook wel meer doen. Ja. En dan haal je hem er even over. Zeker, en ik van naar je plan voor dit simmer even wat maatje van eventueel merkje erbij of een oorthiet erbij of zoiets. Ja, maar toen is het ook al lang aan de moenen? Nee, ik ben flint hier begonnen. Want ik heb flint hier mijn diploma hellen van molenaar. Oké. Dus toen hielden ze mij vregen van, zoest je draaien willen? Want ik werd hoe al wel vregen, dat kom ik aan, want ik ben molenaars te min. En leer je nog een protten van elkaar? Zeker, we leren altijd nog. Je moet de molen leren kennen, je moet de piepjes, de krikjes en wat is goed, wat is net goed. Ja, dat leer je van oudere molenaars die je langer rennen. Orde. Heel oud. Nee, maar je leert van elkaar. Wat de een weer weet, weet de ander weer net niet of andersom. Het is een supermooi stukje gereedschap en daar maken wij maar werken zonder dat er heel wat eis naar je stelt wordt. Ja, je moet een diploma hebben. En je moet weten waar je mee bezig bent. Maar het is toch uniek om zo'n monumenten mee werkt. Ik vind het prachtig om te doen in mijn vrije tijd. En daarnaast ben ik heel graag sociaal werker. Oh, dat is uw werk? Ja, dat is mijn werk. Ja. Dat is al heel wat anders. Ja, dat is echt wat anders. Maar er liggen ook raakvlakken. De ontmoeting hier op het molenerf, de verhalen die loskomen. Dan gaat mijn sociaal werkhart harder kloppen. Zeg maar, ja.